Ik ben Sebastian Keimel, kom uit Breskens. Ik ben 37 jaar. Ik heb gestudeerd aan de HZ in Vlissingen en aan het ROC in Vlissingen. En ik heb een studie scheepsbouw in Delft en dan specialisatie scheepsmanagement genoten. En vanuit dat oogpunt heb ik me verdiept in het fietsvoetveer. Waarom heb je dat gedaan? Ik heb me verdiept in het fietsvoetveer omdat ik vond dat er eigenlijk alternatieven mogelijk zijn op dit veer. Wat dus niet moet zorgen voor krimp en prijsverhogingen en versobering van de verbinding hier. Omdat dat de streek niet ten goede gaat komen anders. En waar ben je op uitgekomen? Ik heb een berekening losgelaten op het huidige veer met de huidige cijfers. En ik ben eigenlijk naar de kern begonnen kijken van wat hebben we nodig. We hebben hier een veer nodig. Dus in eerste instantie moet er een bepaald aantal passagiers overgezet worden, een bepaald aantal fietsers. En moet er een halfuursdienst mogelijk zijn met 2 schepen. Dus 1 schip moet in 1 uur heen en weer kunnen varen. Met dat uitgangspunt, plus dat er een eis is dat het veer gewoon tot windkracht 9 inzetbaar moet zijn, ben ik eigenlijk terug de ontwerpspiraal ingegaan, om het zo te zeggen. En gekeken, kan het anders? Dit is een speciaal type schip wat speciaal voor deze overtocht gebouwd is. Speciaal voor het zeegangsgedrag op de Schelde gebouwd is. Maar dat wil niet zeggen dat er alternatieven zijn. En alternatieven zijn er wel degelijk. En dat is gewoon een conventioneel schip. Alleen dat is wel 2 keer zo groot. Maar de bouwkosten zijn nagenoeg hetzelfde. Betrouwbaarheid is veel groter. Brandstofverbruik is, als je terug gaat rekenen, veel lager. En de onderhoudskosten zijn gewoon veel lager. Dat is een win-win situatie. Het enige nadeel is dat als je een groter schip hebt, ja, wat doe je met de overige ruimte? Je kan er een speeltuin op neerzetten, maar mijn alternatief was dus van ga dan eens kijken of voertuigenvervoer weer terug mogelijk is. En je had het ook nog over de elektrische variatie. Ja, ik heb het over elektrische schepen gehad. Dat is de meest extreme variant, omdat ik toch naar de toekomst heb gekeken. En omdat de laatste paar jaar is de accutechniek, de elektronische regeltechniek in een stroomversnelling geraakt. Ook met het milieu, Parijs, klimaatverdragen. En als je dan gaat kijken naar een elektrische variant, dat is de meest extreme variant, kan je ongeveer een 50 miljoen goedkoper uitkomen dan dat het huidige veer kost. En als je dat terug gaat rekenen, is dat meer dan €100 per zeeuw, wat dat de provincie zou besparen. En wat is de mening van de provincie daarover? De mening van de provincie in dit onderwerp is zo dusdanig verdeeld dat het een politiek onderwerp is geworden. Het is zoverre politiek geworden dat het als wisselgeld voor andere dossiers gebruikt wordt. Terwijl er niet meer gekeken wordt naar überhaupt moeten we het gaan berekenen. Dat is vorig jaar een motie geweest van partijen van laten we het scenario sowieso berekenen als het 50 miljoen goedkoper is. Maar daar wou de provincie zelf niet aan. De coalitiepartijen hebben onderling afgesproken om dat niet eens mee te nemen. Terwijl de provincie wel gaten moet dichten, zoals Termfos, 30 miljoen waar ze voor moeten lenen. Er komt nog een kerncentrale aan die ontmanteld moet worden. Dus dan zou je denken van financieel goed beleid is in deze provincie wel aan de orde. Maar blijkbaar laten ze 50 miljoen zomaar liggen. Dus je vindt dat er eigenlijk niet objectief naar gekeken wordt? Ik denk dat het woord niet objectief nog niet eens goed is. Ik denk dat er gewoon helemaal niet naar gekeken wordt door de provincie. De provincie heeft als insteek van fiets-voetveer, meer dan dat is het niet. En hun alternatief onder het mom van het toeristpak voor €5 paard en wagen in Zierikzee, dus de prijzen van het fiets-voetveer kunnen ook verder omhoog. Ja, zorgen er wel voor dat je een negatieve spiraal ingaat van we hebben weinig passagiers, dus we moeten de prijzen omhoog doen. We gaan afvaarten schrappen, we krijgen nog minder passagiers, dus laten we de prijzen weer omhoog doen. Laten we nog meer afvaarten schrappen, totdat je op een punt zit dat je kan blijven schrappen, maar het aantal passagiers zal blijven dalen, want het wordt onbetaalbaar en je serviceniveau is gewoon weg. Als je van hier naar de Randstad moet, de eerste boot, ja, dan kan je om 9 uur op z'n vroegst in Rotterdam zijn. Als je terug moet komen, de laatste boot, en dan ben je om 10 uur klaar. En ik bedoel, Bevrijdingsfestival zetten ze wel een extra boot in, maar dat is vorige keer ook uit de klauwen gelopen. Omdat de capaciteit er gewoon niet meer naar is. En dan moeten mensen van bijvoorbeeld een Bevrijdingsfestival ook eerder terugkomen, terug naar hier.
En nou ja, die verbinding, dat gaat de leefbaarheid gaat dat wel aan. Het vermindert hier de leefbaarheid. Alles heeft hier met elkaar te maken. We zijn een krimpregio, we hebben een vergrijzing. Het enige dat je kan zorgen tegen die vergrijzing, is zorgen dat het leefbaar blijft. En deze verbinding is daar wel een cruciaal onderdeel van. Je hebt dus een alternatieve boot. Hoeveel auto's kunnen daarop en wat voor invloed heeft dat op de tunnel? Ik heb een alternatief schip genomen, een bestaand schip, wat in hetzelfde bouwjaar gebouwd is als de huidige SWAT-schepen. Het schip vaart momenteel in Noorwegen. Het is beproefd en getest. Het vaart diesel-elektrisch, maar een elektrische aanpassing is in principe geen probleem. Het schip is ongeveer een 80 meter lang, ongeveer een 14 meter breed. En dat zijn ongeveer de afmetingen die er net voor de oorlog hier ook voeren. Dat was de prinses Juliana. Na de Tweede Wereldoorlog hadden we de prins Bernhard en de koningin Juliana. Ongeveer dat formaat moet je aan denken. Dan hebben we het over ongeveer, nou ja, met de huidige regelgeving en veiligheidsnormen, gaat er dus de 300 en 400 man kan je op zo'n boot kwijt. Verder aantal auto's, afhankelijk van hoeveel fietsers en brommers er meegaan, kan je ongeveer tussen de 50 en 70 auto's ook nog eens meenemen. En als je dat meeneemt, de eerste reactie van een heleboel mensen is de tunnel gaat daar schade van ondervinden. Echter vergeet men dat sinds dat de tunnel er ligt, dat het verkeer tussen West-Vlaanderen en Walcheren gedecimeerd is. Mensen gaan niet meer naar Walcheren toe. Als je vanaf Breskens naar Middelburg moet, of van Breskens naar Vlissingen, dan rij je 150 kilometer heen en weer. Er zijn brandstofkosten, er komen tunnelkosten nog eens bij. Die tunnel is ook niet gratis, die moeten we ook betalen. Wij moeten betalen om in Nederland te komen. Dus al die kosten bij je opgeteld, is dat een reden dat een heleboel mensen niet meer naar Walcheren gaan vanaf hier. Maar omgekeerd ook, een heleboel mensen van Walcheren gaan niet meer een dagje Brugge doen. Gaan niet meer langs onze stranden, langs de paviljoens, gaan niet meer naar Sluis. 1,5 jaar geleden is er een petitie rondgegaan en wat is daarmee gebeurd? Dat klopt, 1,5 jaar geleden. Voorjaar 2016 is er een petitie opgestart, dus nu bijna 2 jaar geleden. Die petitie is gestart door de dorpsraad. Er zijn, ik denk 1800 handtekeningen opgekomen. Die zijn aangeboden aan de gedeputeerden bij een informatiebijeenkomst in ons multifunctioneel centrum in het dorp. En de gedeputeerde zou dat meenemen. De gedeputeerde zei dat hij heel erg gevoelig was voor de signalen uit de bevolking, enzovoort, enzovoort. Nou, die heeft dus toegezegd dat ik ook om tafel kon gaan. Ik heb mijn mening op de provincie laten weten. Ik heb toen al gezegd, misschien moet je eens iets verder out of the box denken. Buiten je kader om gaan denken van, zijn er meerdere oplossingen voor een probleem? Want we zitten hier gewoon met z'n allen in het schuitje. Daar is toegezegd dat ik kon gaan rekenen aan het onderwerp fietsvoetveer. En ik heb gelijk toegezegd van, ik ga dan wel ook de variant auto's meenemen, om te kijken of dat scheelt. In september is de toekomstvisie gepresenteerd. Eigenlijk als een donderslag bij heldere hemel kwamen er scenario's uit die eigenlijk allemaal krimp bevatten. En verder niks anders. Dus of 2 schepen, andere schepen met krimp. Of dat de schepen maar tot windkracht 7 konden varen. Of dat er maar 1 schip was. Dat je van ongeveer 2 schepen van 180 mensen naar 1 schip van 300 gaat. Dus je gaat er 60 mensen op verminderen per uur. Ben ik op de deur, heb ik contact genomen met de provincie. Ik heb gevraagd van, goh, zou ik de berekening mogen zien? Want dan kan ik mijn scenario daarop aanpassen. Dat het in ieder geval op de gelijke manier opgebouwd is. De ambtenaar heeft mij toen letterlijk gezegd van, het is niet de bedoeling dat burgers gaan rekenen, geloof mij maar. En dat is bij mij koren op de molen geweest, want ik ga niet zomaar iets aannemen wat iemand zegt, totdat ik het zelf kan berekenen of kan verificeren. Zodoende ben ik de berekening gestart en ik had binnen 2-3 dagen had ik 4 scenario's liggen. Die zijn allemaal gewoon op internet te vinden, die heb ik allemaal openbaar gemaakt. En daar was het gunstige scenario dus dat er 50 miljoen bespaard kon worden. En toen vorig jaar is het afgezegd, het scenario is door de Staten heen gekomen. De scenario's die ik heb uitgedenkt zijn gewoon links laten liggen. De oppositiepartijen hadden wel allemaal zoiets van, we gaan erin mee. Enkele coalitiepartijen vonden het ook een goed idee, maar zijn teruggefloten door de rest van de coalitie.
En toen zijn we met een groep vorig jaar bij elkaar gekomen en hebben we gezegd we gaan handtekeningen verzamelen voor een referendumaanvraag. Dat is de uiterste mogelijkheid om de politiek te corrigeren. En omdat we ook wisten dat met de Tweede Kamerverkiezingen, kort dag, allemaal moeilijk. In het ergste geval kan de provincie het nog eens een keertje eroverheen tillen. Dat in de zomervakantie een referendum zou vallen. Is er gewoon gezegd van, we houden de handtekeningen en we gaan hem indienen wanneer nodig. En die tijd is nu gekomen. Dus sinds, ik denk 24 november, als ik het goed heb, ligt het verzoek bij de provincie voor een referendum. Tijdens de gemeenteraadsverkiezing van 2018. Want daar hadden we voldoende handtekeningen voor. Eigenlijk hebben we bijna voldoende handtekeningen voor het definitieve verzoek. En dat willen we gewoon nou nog aan gaan vullen. Door digitaal tekenmogelijkheid te geven. En dat hebben we gedaan door middel van contact op te nemen met de mensen die achter het sleepwetreferendum zitten. Die jongens, daar hebben we sinds de zomer daar contact mee. En die waren eigenlijk best enthousiast ook. Dat er ook zo'n initiatief vanuit Zeeland was voor een referendum. Dus die hebben voor ons digitaal tekenen opgezet. Dus nou kan gewoon iedere Zeeuw op zijn computer even inloggen. Of hoeft niet eens in te loggen op zijn computer. Die kan gewoon naar de website gaan van ons. En die kan gewoon digitaal tekenen voor behoud van de boot. Je mag de naam van de website noemen. Nou, de website die we hebben gebruikt is gewoon debootmoetblijven.nl. Of op Facebook is deze terug te vinden met hoe de boot vaart niet of de boot moet blijven. Even afhankelijk hoe je het typt. En daar zou ik informatie over mijn berekening, over de achterliggende gedachten. Ook heel duidelijk dat het niet tegen de tunnel is, maar eigenlijk in samenwerking met de tunnel. Dat het duurzamer is, dat het eigenlijk op alle vlakken beter is. Ik bedoel, je behoudt werkgelegenheid hier ook. Als het veer blijft, dan blijven die mensen ook in dienst. Je zorgt dat er kennis blijft. Je kan als provincie voorlopen op nieuwe technieken. En eigenlijk dat alles met een kostenbesparing. Dus het is een win-win situatie. En ik weet dat de referendumvraag is heel cryptisch omschreven, maar dat is gewoon een juridische tekst. Als je hem echt heel goed gaat lezen, betekent dat dus gewoon eigenlijk van, als het goedkoper kan zonder dat er negatieve gevolgen zijn, moet de provincie dat dan ook doen. Met andere woorden, moet de provincie zorgen dat er €100 per Zeeuw bespaard kan worden. En dat is eigenlijk de insteek. Kijk, en wat de provincie er dan mee gaat doen, als het naast zich neerlegt, is dat misschien een signaal van de politiek naar de kiezer dat ze niet serieus genomen worden. En dat vind ik heel kwalijk. En ik vind dat als het volgend jaar provinciale verkiezing is, dat ze daarop afgerekend mogen worden. Oké. We zullen er in ieder geval nog veel van horen. En ik zou zeggen, veel succes met je actie. Dank u. Dankjewel voor het gesprek.